Zeg hallo voor die mensen. Hallo mensen. Zeg of aan het mensen. Hoe gaat het mensen? Gaat het goed? Gaat het goed? Maak je pa ito init eh. Oké. Zo, die mensen. Zo, winter die mensen. Daarin. De mensen vliegen. Lekker met mensen. Lekker in dans. Lekker in dans met mensen. Lekker zien aso. Als ik ada tiga lekker zien. Aso tiga. Prago alleen nog banala zit even jelle gezien prago alleen zien. Banana ook jelle gezien. Ja, mijn mensen ook heel lang laten zien op de YouTube channel. Maar heel veel waren ik had in de drobaas ook. Maar ik had misschien hier terug en ik daar zit te doen. Je met kijken zo. In vrijdag, in volgende vrijdag gaan we nog iets weer en de maat en mijn mensen zo. Ah, zo niet te jellen. Maar mijn mensen, zo erin, kijk mijn mensen, goed erin. Yes, zo erin. Erin, zie je al, het kijk erin. Go erin. Zo. Aku tidur di laut. Mijn mensen. Er gaan opbouw, mijn mensen. Zien mijn mensen, azalai mijn mensen, azalai. Doe lekker in tep. Mijn mensen, ik ging dat, mijn mensen. Tara daar maar, ik vraag je. Mijn mensen. Ik ging dat. Als ik de oren ging bij het dorp ook mensen. Mensen, de oorlog mensen. Ja mensen. Gaan afzet mensen. Accepten. Mijn mensen, ik heb nog een spook mensen. Mijn mensen. Aywa. Hij valt zo. Ah, is het zo? Zo. Oh, is het zo? Oké. Maar dat is niet zo. Oh ja. Ada, kan na may stool na gini. Kan, o may stool. Iya, ano TikTok na ako nito. Ja, mijn mensen, ik had willen zien mijn mensen, man. Het hindi buiten zo. Ik kan niks maken, erin. Alleen papier. Zo, ik had willen weer checken.